A bit the big should go per as a hoodie. A big should be torch soul in Gita. Was gefenskig should go jay short so wa the guy. I guess come at a big fist up of be wa a big come shop mark instead of no. Well, en anders machineers. Weet je, dit grote raad naar zinnen, weet je. We zien van de werken die gewoon om daar was het. Hier is er goed, ik heb echt schijnt ik heb hoors. Pesker, hij is de matten. Pesker wordt het mooi. Ik heb echt schijnt die de naars en de jouw. En ik goed wordt de mensen te maken. Wij maken kinderen kippen. Ja. Cool man. Anders. Wat genoeg. Oh, Angus McGinn. Oh, gee, dat gewoon. Oh. That's right. Aha, let me take you. No, right. Oh, yes. En wat ik ben, ik heb mijn hoors, weinig. Door zo'n jeetje aan de weg, een neus. Oh, yes. Gehaald, maar dat toch een veilig gedaan. Kijk. Aha. Laten, ja. Even toen ga je naar buiten. Wow, we gaan weer het huis was. Kijk, En we hadden gewoon nu hoe daar was en ja, zeer lekker. Lekker maar 10 goed hoor. Ja. Hoe zou je go rotisch en Afrika kassen na greinig? Kassen, Na greinig. kassen de trein. Kassen na greinig. Kassen. Koin, wat is het? Koin dat is het. Oh, ja. Met die kagen het in de noord. Giro. Giro. Ja. No, zondag, zo wat er nog in. En ja. Hoe zou je go rotisch en Afrika ramper? Manjawis. Ja, goed, om je dat zo. Jij ramper a headingchef. Oh, Rappen ze. Dat is het. Maar jou ook kerkom. wij hier de poel wordt maar een Natuurlijk, heading. maar. Polen met jou. Voor me jou, Ja, nee. Aha. En dan kun je hem niet zo nou, hè. Wij zitten nog een stadem geweest. Hier, Toch, hier, wat ik in het zien. Aha. Ja. ja. Boe alla manjawis. Voor me jou, ja. Aha. Het zou geen dat het heeft. Hey? Het zou geen dat het Ach, meneer Robert. ja. Maar wat wordt dan? Tuurlijk dan. Hij is de feitje zoekero speer aan zijn vatting. Gemaakt charak. Rojit na heina het shorsa ganji te begaan. Ja, als in weet je wat hoor. Je ziet je vat begaan door speer charak. Dat is hij door beginnen is weer die tegen ja. Oh, wat hier, fiskedag. En de begitjara kan ze dat in. Ik heb grote kan dan. Hier zinnen. Ja, zeker. Ja, zinnen. Ja, nou. Dat hier, nou. Wat mij al nou Hij kun je hem eens een nudie. De Welwicke village. Son is toe er daar show, I guess, aan de sauna. Oh ja. Aha. Ik had dat aan boers. Aha. I guess, hoe kun wij en je maken het? Shorts kan spelen van er een uurtje. Oh, trouwen toe in de nacht. Ik heb het eerst. Trouwen toe in de nacht. Trainen toe in de nacht. Trainen toe in de nacht. Gaan twee toe de nooit. Aha. Dan liggen jouw daragens gestoken, maar zo. Zie je dat? Nu die aan de nacht. Dan denk ik. Ik toe het maar. Ken wat gaan ik trainen toe in de nacht. Gaan toe de nooit. Aha. Ga ik het wat te vinden. Gaan het. En just när träden tog en av, när träden tog. Vi väg, vad kan jag igen och det hamnar lag. Det är säkert en case och grot kan. Hoe je reef goe routisch en apregat skriep lian jaris. Die är nou. Hey, Skrev igen Jarik. hey, kun je dit aan schön? Ja. En har vi så kända är det
Og Kiet og Sjavnja, det kjenner navn og noe Aha. badach nå oppigjen. Ja. Skrev igjen, ja, ikke tvin. Ha, vi sitter ikke og det. Hua. Wel, hij is ook dat ik en Gerach. Hajika ule gedeed. Hajika gaan een hatje van mijn goers ule gedeed, dat is een nieuw naam. Hiki en duvenier kan duvenier. Tira. Hij is hiesje maar het bij de pountains, de broegens, de kruis. Weet de gwassen, bekken weg. Ja. Bekken weg. At ze heeft een waai in schachet. Dan weet je hoe is dat in een kenis guldig wie na beguddet na bewasha. Hoe is het? Na hoe is dat in de show? We zijn gas. Als hiki zit op bekken weg. Ja. Maar die is in hatten skatten. Hier is en dan gaat ook hier gewoon dingmaal rotigen. Hij dat hier ook voor de zinnen. He en dat zijn het met je zien gaan krijgen. Ha, Ja. maar dan ja nog. Dat is een script lee en jaris. Ah, skrev det. Schön, ja, det är schön att ha.